er staat nog net geen bordje op verboden voor mannen. Tenzij het natuurlijk mannen zijn met een heel klein beetje vrouwelijke trekjes. Ik denk dat ze zich bij Citroën helemaal rot zijn geschrokken over het succes van de DS-lijn. Ze hebben er inmiddels 300.000 geproduceerd. En toen die DS3 als eerste op de markt kwam, hadden we allemaal zoiets van, het is het net niet. Hè? Het is een soort van alternatief voor het echte, hippe, trendy karretje, de huidige Mini. En nu is hij er een aantal jaar en nou blijkt het gewoon een ongelooflijk succes te zijn. En dat succes dat wordt alleen maar groter, want dit is de Citroën DS3 Cabrio. Nou ja, een echte cabrio. Bij een echte cabrio druk op je knopje, dan zakt alles naar achteren en dan blijft alleen het voorraam staan met de raamomlijsting. Andere kant is dat Citroën natuurlijk wel een soort voorgeschiedenis heeft met auto's waarbij je alleen het middelste gedeelte naar achter laat zakken. Er was ooit een eend, die had het. Dat was een Citroën Pluriel. Leuk autootje, niet echt een succes, die had het ook. En dan bleven er soort van dakbogen staan bij die auto. En als je dan handig was, dan kon je die dakbogen eraf klikken. Die legde je dan ergens naast de weg. En dan had je een hele echte cabrio. Die auto was overigens zo lek als een mandje als je ermee door de regen reed. En heel toevallig was die dakconstructie een Nederlands fabrikaat. Goed, dat is bijzaak. Citroën heeft nu gekozen voor zo'nzelfde constructie. Deze constructie is van Webasto. Die laten ze gewoon daar produceren bij die fabrikant. En die plaatsen ze als het ware in een bestaande DS3. En dat zorgt er dan voor dat Citroën geen verstevigingen hoeft uit te voeren aan de auto. Want dit zijn de verstevigingen. De auto is even stijf als een normale DS3. Dat betekent dat het goedkoper is, dat de auto niet heel veel zwaarder wordt. En dan zegt Citroën, ja nee, we hebben voor deze constructie gekozen om de contouren, daar komt ie hè, om de contouren van de auto te behouden. Nou, het is leuk bedacht, maar het is natuurlijk larie. De enige reden waarom Citroën voor deze constructie heeft gekozen is omdat het voordelig is. En daar heb je dan als consument ook weer wat aan, want de meerprijs voor een DS3 Cabrio in Nederland is 3000 euro. En zou Citroën hebben gekozen voor een echte cabrio, dus dat alles verdwijnt, dan zou de meerprijs denk ik zo 6, 7, misschien wel 8000 euro zijn geweest. Dus ik denk dat Citroën het goed heeft gedaan, maar ze moeten wel even eerlijk zijn. Je kunt natuurlijk helemaal zelf bepalen hoe ver je dat rollend tapijt opent. Als je deze opening voldoende vindt, hè, in de winter, winterzonnetje op je hoofd, dan kan dat. Is dit het? Stop je gewoon met het indrukken van het knopje. En blijf je dan drukken, dan eindigt hier. Druk je dan nog een keer, dan gebeurt er dit. Dan zakt dat glazen achteruitje, het klapt in. Dan vouwt dat dak zich op. Gelukkig een glazen achteruitje overigens, dat betekent dat hij verwarmd is. En dan druk je op het knopje om de kofferbak te openen. Moet je eventjes wachten. Dat hele zaakje dat vouwt zich naar boven, zodat die klep open kan. Kijk, en dan is dit net zo'n klepje als bij een Mini, hè. Hier redelijk compacte ruimte met een kleine ingang. En dan doe je hem dicht. En zitten die vingers ertussen. En wat dan jammer is, is dat dat dak niet intelligent is. Het zat hier en eigenlijk moet het snappen dat het daar zat en dat het daar dan naar terug moet komen. En het is een functioneel autootje. Want die achterbank hier, die kun je omklappen. Dus die compacte kofferbak, die bagageruimte, die kun je dan weer wat groter maken. Citroën is eigenlijk met die DS-lijn het totale gamma aan het verdubbelen. Want ja, je hebt dus de DS3, de DS4, de DS5. Dan komt, hoop ik, die DS9, die hele grote mooie Citroën. Dan komt er een sedan, een soort Citroën C5-achtige auto onder het DS-label. En dan komt er ook nog een SUV. Dus eigenlijk bouwt Citroën met precies dezelfde onderdelen twee lijnen. Hoe slim is dat? Dat is nou echt perfecte marketing. Met precies dezelfde onderdelen zet je gewoon twee labels neer. DS3 is natuurlijk heel erg een vrouwenauto. Zo is die ook bedoeld door Citroën. En van deze DS3 cabriolet zeggen ze, ja, ik bedoel, meer vrouwenauto kunnen wij niet maken. Er staat nog net geen bordje op verboden voor mannen. Tenzij het natuurlijk mannen zijn met een heel klein beetje vrouwelijke trekjes. Een groot voordeel van deze dakconstructie is dat je het als autofabrikant heel makkelijk kunt toepassen. En Citroën past het dus toe op vier varianten van de DS3. Drie benzinemotoren, één diesel en dan komt er eind van het jaar ook nog een automaat.
En dan rij ik nu in de 156 kV versie, dat is de dikste, hè? Dat is vaak met introducties, dan zet de fabrikant de dikste auto in. Het is een leuke auto, een lekkere auto, hè? Hij is snel en het komt heel makkelijk op toeren, het voelt ook niet zwaar aan. Dat is een groot voordeel van deze constructie, want die extra verstevigingen, zoals ik al zei, die zijn niet noodzakelijk. Maar het past ook niet helemaal, vind ik, bij het autootje. Het leuke aan deze Citroën, ja, dat is eigenlijk zijn eenvoud. Waarom niet gewoon kiezen voor die 82 pk versie? Die kost 19.500. Dan laat je hem uitrusten met een leuk kleurtje, met goede wielen. En dan heb je een auto die er hartstikke leuk uitziet. En die, ja, weliswaar niet de stenen uit de straat trekt, maar waar je gewoon prima mee vooruit komt. En zo'n cabriootje als dit, ja, lekker je hoofd in de wind, daar wil je niet mee knallen. Dat hoeft niet. Daar wil je gewoon een beetje mee flaneren. Lekker een beetje cruisen.